bij deze laatste pluimpraat van dit hier. Joet steen ik midden in de sneeuw. Grapje, ik steen op een zandbeeld, want ik maak zien een Christ videoclip. Oké, jongens, dit is de masterplan. Ik heb de beste Christnummers. Hebben we een mix van maken. Daar maak ik dan een Friese tekst bij. Ik riet erom. En we moeten ook een videoclip hebben. Daar zijn we ook elementen van de originele videoclips van Broeken. Bijvoorbeeld Mariah Carey, All I Want For Christmas Is You. En zo maken wij de beste Friese Christhit ooit. Ik begin met het schreeuwen van deze tekst. Nou, dit maakt dus Fries. Ik riet weerom uit Lauwert. Nee, want ik ben niet in Lauwert. Dus riet ik net. Ik riet weerom naar Lauwert. Op zich. Ik riet weerom naar Lauwert. Wat riemt er op Lauwert? Mauwert, kauwert, sauwert. Maar riemt hij daar? Christmas faces? Nee. Dus het hoeft net iets te riemen. Voor de clip heb ik een paar attributen nodig, namelijk een kriespakje, een kriesmuts en een knie. Oké, ik heb van Kries jurkje heb ik moeten pissen. Oké, dit is wel echt een hele leuke kriesmuts. Ze haaien hier in deze winkel een kerstboompak. Ja, die mag ik wel mooi nemen, dat sowieso. Ik riet weerom naar Lauwert. Yeah. Ik zocht de Tour al steen. De Ollo bedoel ik dan, maar Schulde Achmea al steen. Nou, het bekt net echt lekker. Zocht Usmem al steen. Op zich dan bedoel ik die ko. Die stiet in Lauwert. Maar straks denken mensen dat ik gewoon mem bedoel. Die gewoon in Lauwert stiet. Ik schreeuw beide opties. Krassen in mijn bak. Scheuren in mijn bak. Ja, dat is gewoon... Zo riet ik in mijn auto. Ik scheur gewoon... Hoe die wat waai. Hey, hebben we dit aan? Yes! De Christhit moet zelfs ik een e-song worden. Dat zal ik dan. Maar wel mooi. Een goede laag autotune. En nou even autotune. Zodat het ergens een beetje misschien wel klinkt. Maar het zou ook wel fijn zijn als er een karaoke versie komt. Want dat ken je dus niet mooi, jongen. Nou jongens, ik sta nu in de muziekstudio. Microfoon en alles stiert klaar. En ik zal nu het nummer ik daadwerkelijk opnemen. Dit komt net goed. Zo'n soort vreeg ik net. Gewoon een Christ gourmet. Voor het toneel heb ik gewoon pikjes jongen matten. Heb ik vorig jaar iets van 8 zanglessen gehad. Ja, bist er weer... Ik ben er klaar voor. Ik ken net ook geld. Jou mij maar een warme winter. Net mooi zien allen bij elkaar. Het is echt het werkje, man. Ik zwit. Gewoon een Christ gourmet. Goed. Nou, Okay. zullen we even een keer even luisteren voor de feel? Wat erg! Ja. Oh jeetje, maar wel ziek, wel vet cool. Nou, ik denk dat het erop staat. Nice. Beter dan dit. Wordt het net? Ik denk het ook net. Dat was een topprestatie. We hebben binnen een uur en een kwartier bezig en we hebben 4 nummers erop. Dus, En dit is hoe je een wereldhit maakt in een uur en een kwartier. Zo is het, zo is het. Ik kom krek van de winkel, want we hebben voor de clip een paar kerstattributen en dingen nodig. Ik ga dit Christjurkje. Ik ga ook dit rokje en deze sokken en deze diadeem.
Dit is het Christ bij mijn pak. Ik sta hier nu op de saadbeeld van de omrin. Want we filmen nu Mariah Carey haar video All I Want For Christmas Is You. En daar mag ik iets van een slide van een berg al. Dus dat zullen we hier ook doen. Ha! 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 Oh god. Oh nee. Yes! Als goed oples kerst dus de elementen van de originele videoclips waarom herkennen in mijn videoclip. Kook je kriesbal in de kriesbin, of een kriesje rond de door. Go gewoon wat gezellig iets, of wat sneeuw, dat soort Piet. Zo'n soort spreek ik net. Go gewoon een kriest, gourmet. Ik ken net op jou. Ik ken net op jou. Ik riet waarom dan jou het. Je bent vanzelfs nog oh ja, super benijd naar de videoclip. Oké jongens, oermorgen komt de videoclip online. Dit wie dan de laatste prooipraat van 2021. Hopelijk hebben we noten van mijn prachtige Christ cadeau, mijn Christ videoclip. Via het net te liken en te abonneren. En dan zie ik je weer in 2022. Doei!